Mijn mensen. Goedemiddag. Hoe gaat het met iedereen? Waka brada nanga sisa waka. Tidemi abzen futegu tak dat uno arki links rechts. Uno make de koop uno arm. Usor arregeren die stag jullie zijn niet te koop. Smano mag bij uno, jullie zijn niet te koop, mijn mensen. Uno me grap. Zorde smatag uno def bij. Jullie zijn niet te koop. Of wanneer u kan teka money, maar binnen een paar dagen, je moet zorgen je kleur. En wat ik wilde zeggen, eigenlijk mensen, desmassa etek money toch? Dat je tek money plus je tek a kleur. Dat is fout. Of you have you partij pe je stem gitba, je make propaganda je partij. Dan wish you want je money naar links, dat je nog kan tek kleur. Dis ego moro voor giden ju kasama. You no kan tek kleur. Je tek a money, je nyama money, maar you no kan tek a kleur mee. A moment die tek a kleur mee, dat want dat automatisch je make propaganda gi atra partij dati. Dus u moet stoppen aan dati. You no kan sko if you kleur was isi of you fraga go na isi, dat je pot wantra fraga fast masa je nyama money feng. Dus da ay na nga san dati, want kan no saktak na automatisch, we make propaganda gi atra partij dati, en plus ala des masa you be mus kisse gi you egi partij pe yo stem gi, je make ala des ma dat go na partij dati. Want misabwan was ma emit no de. Asma tek kleur plus atek money, anya money. Na kleur a herpressief helemaal. Waardoor inyama money ma automatisch ala des ma few sa mu stem gi you partij sa you o stem gi automatisch je met reclame gi atra partij sa inyama money na nga kleur fe sa teki. Dus mijn mensen uda ay na nga san dati. Of wanneer umoni ukanya umoni ma unotek a kleur voor atra partij mee. Dus dat wilde ik even meegeven. Vandaag ben ik een beetje puur natuur gegaan. Dit is een bosje haar heb ik omgerold hier. Maar voor de rest ben ik puur natuur. Want om eens maar Bartak zei de meneer Sora ai. Dis na ai. Dit is de AI. Jullie mogen kijken. AI next op Sanange. Ik vind puur en sexy. Maar weet je, ik ben iemand, hè. Meestal, wanneer ik over straat ga, vooral te morei, dan ben ik weer doen bril. Dat is, deze was mij nog een takje odi, dat je na takje odi, sabi toch snel, je puri ai snel naar links. Ja, omdat ik, I don't know, but I'm very weird. Ik ben heel raar. Dus, mijn mensen. Uno tek asma kleur mee, utek a money, utek ala sawani, maar uno tek a kleur mee. Ja, dat wilde ik zeggen. Meestal, tego puur, ik is dus zo'n bol, ja. Dan is het goed om een oversize bril te dragen, want dat ik compenseer dat je kon guess wat zo'n chimeisje tumsi, sabi toch, een oversize, ik make guess you so more biggie smile, sabi toch? En mina was mami loopt te me guess biggie smile, mina loopt te me guess chimeisje tumsi. Dus mijn mensen, u tek min lobby, u teka money, u nyasa o musnya, u teka saka alis, u tek ala sade chako, ma u saptak dat na MPS we potenji to. Saptak na MPS we potenji, want of de core unu kis na nga nyasani, malak nyasani, of ayar disi wawe fende nyasani, ma baka dati, da une yere next more, want luku no no de to. Na so propaganda tale gebeurt no de. Luku vara geren disi euroko. Je ziet de long roko men strate meki nyasane liever pakketten liever noem maar op. Is dat toch? Alleen maar zand is alleen maar om zand in jullie ogen te strooien. Na so strooi zand in ik denk dat strana ma kon de moro alert in alibi waardoor u saptak na kor unu. Want je moest lukken voor jaar lang de no do not letterlijk niets. Oh mijn god, ik was eergisteren naar Frans-Guyana of Ishi-Busi. Terwijl meer tak dat na wan smafu wan de partij dat ik is a commissief krima passie, maar letterlijk as mane do noti. Maar dat stemperiode no, dat omesma olono edusani zogenaamd om fuk troe santi in sma ai. Walo don sma de te sa ai bigi sarif tek santi, maar luku duf mi jason. Ano bigi sarif tek santi ere mi no ma tek santi insi. Dus daarom ik met tantak na nga unu, de wansa de pot santi de ai met tantak na nga unu minelus unu. Minelus unu atop milus unu wogo lasito.
Wogolas, en dat is weer niet de bedoeling dat je hebt een groep, maar dat een groep efika baka. Snap je? Alles maar musko ina patu, alles maar musko nyang. En of wana nyang dati, dat is het letterlijk voor de NPS stemmen. Dan de NPS potenji. Te potenji NPS is dat you no ablasi, a kondre no ablasi. Omdat NPS no de in een nieuw jasje. NPS is in een nieuwe jasje. NPS gaat puur voor volk en land. NPS gaat puur voor volk en land toe Arkiboen. Moet ik je derde lezen. NPS gaat puur voor volk en land. NPS egogi a de kansarme mensen. NPS egogi de rijke mensen. NPS egogi de middenklasse. NPS de ready no de verbroken. Alla de boundary. Alla de juk. Alla de salsa be tak NPS ne de van plan voor de unuto. NPS de van plan voor de no. Dus mijn mensen, die kansarme mensen, we kan ook ghetto, u kon stem massaal die NPS of uwan tang, boom en uwan boom tamara. NPS is ready om een volkspartij te worden. U de ready make NPS control een volkspartij, make sma loop NPS, make de verstaan unu. Alla jaar opgave, nee is geen opgave, met tak me vergeten zo. Jaaropgave ook Ecuador in Europa zeggen we jaaropgave, ja klopt. Maar ja zo de tak jaarplanning, nee, aan jaarplanning. Maar anyway, mokisa woord dat moet je dadelijk. Ja, alle jaaropgave ook Ecuador, samuskona doro Ecuador voor begrijp. NPS gaat transparant zijn. NPS is ready voor je biggest mascoro komba want de becharing komba na de introducering ba. Dus dat moet weer ingevoerd worden omdat de biggest mafwes doa also is sai next nedef do. Dus NPS is ready voor je biggest mascoro komba. NPS is ook ready voor een borgi de score baka want die mi ben groko als je meisje in Suriname. Daar was ik gewend om eten te krijgen op school. We kregen volgens mij 3 keer per week kregen we maaltijden. Weet je hoe leuk het was? Bruine bonen, groene erwten, gele erwten en dat soort dingen. NPS is ready om die dingen weer in te voeren. Die dingen komen terug. Ik kan niet wachten. Want mi odoaf des massa ebor ook toe wat lezen. Is habito dat kunnen mensen ook van mijn kookkunst genieten. Want mi loba bori. Mi loop abori, weet je vaak ook mi bigito. Mi loop abori, dus maken jullie geen grappen. Bigis mascoro. We voeren in baka. Plus de score ook gekis maaltijden baka. 3 keer per week wan score. Ik bedoel, wan score gekis loon toe 3 keer per week. Dus ouders, ik zeg wat ik weet en ik zeg wat er gaat gebeuren. Mine tak nap sani of verter walo leugens. Met taksan sami de trots net op tak de san dat komba kan dus mijn mensen uno me grap. Ouders, u stem die NPS, u stem massaal. Meneer Rusland is daar om jullie te helpen. Daarom meneer me grap dan meneer ik bel die man elke dag, letterlijk elke dag chat ik met hem om dingen te vragen wat hij denkt, wat er ingevoerd moet worden en zo. En ama ik vertel me naar de chief of de plan zou abnono de tap tafra en altijd in alle mijn video's met tegen sa NPS odo. U tegen me soort partij met propaganda vanaf mijn begin. Soort partij met propaganda telek do dat de tegu sa do dugi afvallen. Begrijpen jullie me dat te vertellen? Hoe karo afdenken, want telek no mi no yere not ete. Na NPS wana mi wan e verter sa NPS oduji uno. Na NPS wan abasan dat te verter sa oduji uno. Dus mijn mensen, NPS is ook bereid om huizen te bouwen, projecten op te starten voor mensen. Osso opbouwen. Hoeveel tak NPS nog bij bouwen? Dus alles wat zou je bekritiseren NPS. NPS is van plan om ze nu te doen. We gaan ze realiseren, mensen. Ja toch, dus de metak over NPS toch? Hoe look me aan? My eyes is glowing. My eyes is glowing. Mijn ogen gloeit. Omdat me vier me trots voor de wakanka NPS vrouw. Me vier me trots tak me de na mi juiste pressie. En mi wan me kusref mus vier trots ook toe. Tak dat we kon join, we kon steun, we kon stem die NPS, we kon join a bigi familie NPS. Alla de treinwagens voor unu e furu beetje bij beetje is koi fegwe. U zorgu tak fos a laste wagon spang.
We moesten denen. Want we zijn op weg naar mei 2025. We rijden. Dat zijn no day. Sabi toch? En a trein is een rij wat jaar langer. A trein voor NPS jas na wat jaar langer au rij. Dus u zorgt dat. Alla den stop zou we make u zorgt dat u den naar den station. Voor kalai unu in de wagons. En alla de wagons na VIP. Alla de wagons voor NPS trein na so VIP. Uno ap, goedumang, middenklasse, armen, dit, dat, die. No. We zijn gelijk. Na zo gelijk, na sem, ja, iedereen na sem, dringen. Dus mijn mensen, uno me grap. U stem, u bigi mek propaganda, u bigi charu smako insi, uno wachti langa. U charu family, u charu masra, u charu bufra, u chara her stratikon. Mek u soort de tak dat NPS beurt doro no fudu sa de me gwen duk baji sranang. En dat na economie e de stabiel. Gelijkwaardigheid. NPS sape awan chas mago, NPS sape awan chas ranango, dat na belangrijke. Maar om mensen, maar voor de regering die zitten, sape de wan charugo. Zo weten helemaal niet eens waar ze ons naartoe willen brengen. Dus deze mensen zijn gewoon daar, letterlijk voor eigen belang, zakkenvullers. Zakkenvullers, dus mijn mensen, hoe haar kon naar NPS, hoe no me grap jere, hoe no me grap, hoe zo roesref tak dat, hoe de ina, a juiste wagon, a wagon sa, alles maar naar gelijke. Je sabi toch, alles maar naar gelijke, want a nieuw NPS, hoe no de, iedereen is gelijk. Trouwen na middenklasse gaan rekenen, na hoe allemaal is door ina wan pres wees door gezamenlijk, we gaan gezamenlijk, hoe no me ka laatste trein spam. Uno meka laatste wagon span. Uno meka midden wagon span. Uno meka eerste wagon span. We liep uno. Oké, u tek me in lobby bijna mensen. Bless up. Lobby. Yes.